We hebben nog meer wedstrijden uit het amateurvoetbal. We gaan eerst eens over naar Bezel. Die speelde de eerste thuiswedstrijd van het seizoen in de competitie tegen Roggel. Bieslo en Roggel spelen allebei in de 4e klasse D en wisten zich vorig seizoen te handhaven, alhoewel dat niet zonder slag of stoot ging. Roggel moest dat uiteindelijk via de na-competitie afdwingen, maar ze spelen dus ook dit jaar gewoon weer in de 4e klasse. En het was een waterbelet op het hoofdveld van Bezel. Op bepaalde plekken was het moeilijk om de bal aan het rollen te haaien, want er viel nog behoorlijk het water uit de log afgelopen zondag. En daar haaien de spelers op dit veld in Bezel toch ook wel last van. Lastige omstandigheden, maar als de bal blijft af en toe gewoon stil liggen. Roggel in de aanval en keeper Thomas Helders van Bieslo komt bij, doet zijn goal en komt dan ongelukkig in botsing met Lex Hoevers van Roggel. Beide spelers op de grond blijven liggen. En met name keeper Thomas Helders van Bieslo is dan gewond geraakt door de klap. Hij had een hoofdwond en moet in de dugout worden verzorgd door de aanwezige verzorgers van Bieslo. En met een verband om probeert hij nog wel even door te gaan. Maar na een tijdje moet hij toch besluiten om de wedstrijd te staken. Hij moet Bieslo met een reservekeeper weer. En hij moet nog gelijk in actie komen. Dus uiteindelijk Hans Reinders die onder de lat staat. Niet eigen keeper, eigenlijk gewoon een veldspeler. Maar noodbreekwet en dus staat hij onder de lat bij Bezel. Roggel wordt sterker. Nadat de openingsfase voor Bezel was, zijn het nu de gasten die heel duidelijk de aanval zoeken. En een vrije trap voor Roggel op de rand van de 16. Een variant, klaargelag voor Stan van Heur en dat schiet hem binnen. Dwars door de Moerher en door het midden. En door het gelegenheidskeeper Hans Reinders geen antwoord op. Roggel dus op voorsprong en die stand zou ook bij de rust nog op het scorebord staan. In de tweede helft kan Bieslo echter terug. Na de gelijkmaker door Gijs van Kruchten zou Bieslo zelfs de volle winst pakken. Ze winnen met 2-1 van Roggel dankzij een treffer van deze man, Nout Schoormeesters.